Wie kan jou begrenzen? Geleide meditatie uit de satsang. Dit licht komt vanuit jouw hart. Just as you are here like this, Gewoon zoals jij hier nu bent. you are aware that your body is here. Word gewaar dat je lichaam hier is. Senses are functioning naturally. De zintuigen functioneren op natuurlijke wijze. By themselves, they don't need any manager. Als vanzelf, ze hebben geen manager nodig. Be aware of this. Wees je hiervan bewust. Just the sense of presence now. Gewoon het Just gevoel the van sense of tegenwoordigheid nu. Gewoon het gevoel van tegenwoordigheid. You're here. Je bent hier. I'm here. That is Ik ben hier. nothing more, Niets meer, nothing less. niets minder. If any thought should arise, Als een gedachte zou opkomen, it is only a sensation, only a movement. dan is het slechts een You need not gewaarwording, follow. slechts een beweging. You're the Je hoeft space, deze niet te volgen. the vastness Je in bent de which ruimte, de onmetelijkheid, all movements waarin alle are bewegingen perceived. worden waargenomen. You are not moving, Je beweegt niet, not following. je volgt ze niet. Just you are. Je bent alleen maar. You're not resting, Je rust niet, not working, je werkt niet, not reclining. je Simply leunt you're niet here. achterover. Je bent simpelweg hier. And notice you En are merk not op waiting dat je for niet wacht next op het volgende, sensation, de volgende next gewaarwording, experience. This is not. de volgende ervaring. This is not Dat is you. niet. Dat ben jij niet. You're aware of the sounds Je wordt de that geluiden come and gewaar, go. die komen en gaan. There's nothing personal about them. Er is niets persoonlijks aan ze. They are not arising for you. Ze ontstaan niet voor jou. Just movements in the field of Gewoon consciousness. bewegingen in het veld van bewustzijn. Dat is alles. You are neither doing nor undoing. Je doet niet iets, Neither nog going maak je iets nor ongedaan. coming. Je gaat niet en je komt niet. You are the limitless self. Je bent het grenzeloze zelf. Immeasurable. Onmetelijk. You did not begin to be this. Je bent niet begonnen dit te zijn. There wasn't a starting point. Er was geen startpunt. There is no end. Er is geen einde. There's nothing to be afraid of. Er is niets om bang voor te zijn. There is no other. Er is geen ander. You're not waiting to become. Je wacht niet om te worden.
You're beyond shape. Je bent voorbij de vorm. Perceiving time. De tijd You're beyond waarnemend. time. Ben je voorbij de tijd. Perceiving forms. Vormen waarnemend. You're beyond form. Ben je voorbij de vorm. Perceiving activities. Activiteiten You're waarnemend. beyond activities. Ben je voorbij activiteiten. Perceiving concepts. Concepten You're beyond waarnemen. concepts. Ben je voorbij concepten. Yet nothing defines you, Maar toch, niets nor definieert jou, confine you. noch beperkt jou. Do not hold on to any image. Houd niet vast aan welk beeld You're ook. beyond image. Jij bent voorbij beeld. Do not combine yourself with any form. Verbind jezelf niet met welke vorm ook. You're not a teaching. Je bent geen You're not a lering. student. Je bent geen leerling. Not master. Geen leraar. Not high, not low. Niet hoog. Niet laag. Beyond male, beyond female. Voorbij mannelijk. Voorbij vrouwelijk. Like the pure space of consciousness. Als de zuivere ruimte van bewustzijn. Timeless. Tijdloos. Beyond the concept of timelessness. Voorbij het concept van tijdloosheid. You're not imagining this. Je beeldt je dit niet in. It is only being confirmed. Het wordt alleen maar bevestigd. You're not believing this. Je gelooft dit niet. It is only being confirmed. Het wordt alleen maar bevestigd. All ideas, all concepts, Alle such as ideeën, growing, alle concepten, evolving, zoals groeien, becoming, ontwikkelen, worden, all these are far, far from you. deze staan allemaal heel ver van jou af. You're neither starting nor finishing. Je begint niet en je eindigt niet. You're not delicate. Je bent niet broos. You're not a flower. Je bent geen bloem. You're not any shape. Je bent geen enkele Though vorm. all these are perceived in you, Hoewel die allemaal worden waargenomen in jou. you have no boundary, no edge. Je hebt geen grenslijn, geen Look and see for eindgrens. yourself.
Kijk en zie dat voor jezelf. You need not imagine this. Je hoeft je dit niet in te beelden. There is nothing to study here. Er valt niets te bestuderen hier. Feel that sense of completeness. Ervaar dat gevoel van compleetheid. Silent and vast. Stil en uitgestrekt. All questions, they come from the realm of the mind. Alle vragen komen uit het rijk van de mind. This is not your concern now. Dit is niet jouw zorg nu. Listen to the sounds that come. Luister naar de geluiden die Where do they komen. land? Waar landen ze? Who hears them? Wie hoort ze? Like clouds, they float through this vast space of pure awareness. Als wolken drijven ze voorbij door deze uitgestrekte ruimte van zuiver gewaarzijn. And again, you're not waiting. En nogmaals, je wacht niet. There's no need. Dat is niet nodig. You're neither fast nor slow. Je bent nog snel, nog langzaam. Neither in nor out. Nog binnen, nog buiten. Yet you totally are. Maar toch ben je helemaal. Observing the senses, you are beyond the De senses. zintuigen observerend ben je voorbij de Observing zintuigen. thought, you are beyond Het denken thought. observerend ben je voorbij het denken. Observing mind, you are beyond De mind. mind observerend Observing ben je voorbij de sensations, mind. you are beyond sensations. Gevoelens observerend ben jij Observing voorbij time, gevoelens. you are beyond time. Tijd observerend ben jij voorbij Observing tijd. change, you are Verandering beyond change. observerend ben jij voorbij verandering. You are yourself effortlessly. Je bent jezelf, moeiteloos. There is nothing of yourself to maintain. Er is niets in jouzelf dat stand moet houden. You cannot be maintained or contained. Je kunt niet in stand worden gehouden of bevat. You are not an object. Je bent geen object. The body is an object. Het lichaam is een object. Observing the body. Het lichaam observerend ben jij voorbij lichaam. Observing moods, you are beyond mood. Stemmingen observerend ben jij Observing voorbij memory, humeur. you are beyond memory. Het geheugen observerend Observing ben jij intellect, voorbij you are geheugen. beyond intellect. Het intellect observerend ben jij voorbij intellect. Observing breath, you are De beyond adem breath. observerend ben jij voorbij adem. Observing silence, you are beyond Stilte silence. observerend ben jij voorbij de stilte. Observing space, you are Ruimte beyond space. observerend ben jij voorbij ruimte. Yet no one can find you. Toch kan niemand je vinden.
functioning of perception arises spontaneously and is going on without your Het functioneren van de waarneming ontstaat spontaan en gaat door zonder jouw opzettelijke betrokkenheid. Yet your noticing is not placed in Toch any wordt jouw direction, opmerkzaamheid north, niet in een south, bepaalde richting gezet. east, nor west. Nog You're noord, neither nog above zuid, nor below, nog oost, nog west. Je bent nog boven, nog beneden. like everywhere. Zoals overal. In the space of your being, In de ruimte van jouw wezen, alle appearances, gemanifesteerde verschijnselen, they appear, they arise, ze and verschijnen, ze dissolve ontstaan in the infinite space of being. en lossen op in de oneindige This is ruimte witnessed van in you. zijn. Hiervan wordt getuigd in jou. You have no color, nor shape, nor design. Je hebt geen kleur, Be geen aware of vorm, this. geen ontwerp. Wees je hiervan bewust. Yet you're also here in this body. Toch ben je ook hier in dit lichaam, ervarend ook. You appear to be that which is changeful, and yet you're beyond Je lijkt change. datgene te zijn wat veranderlijk is, Who can en toch limit ben je you? voorbij verandering. Wie kan jou begrenzen? You appear to be the thinker, and yet Je lijkt the de witness denker of te the zijn, thinker. en toch de Who are getuige you? van de denker. Wie ben jij? You're beyond height and width. Je bent voorbij Weightless. hoogte en breedte, gewichtloos. Pay attention to that space where there's no waiting, no expectation, Schenk aandacht aan die ruimte no waar geen wachten definition. is. Geen verwachting, geen definitie. To define is to confine. Definiëren is Yet beperken. you're vast and limitless. Toch ben je uitgestrekt en grenzeloos. In a few moments you will hear the sound of the bell, and it just Over indicates enkele that for ogenblikken now, zul je het geluid van de the bel session horen. will En close. dit geeft slechts aan dat voor nu deze sessie but zal eyes eindigen. open, eyes closed will make no difference to ogen your inner open. state. Ogen gesloten zal geen verschil maken voor je You did not innerlijke create staat. anything at all. Je hebt helemaal niets gecreëerd. What you are can never be over. Wat jij bent kan nooit voorbij gaan. But what you appear to be will change. Maar wat je lijkt te zijn, zal veranderen.
Om Namah Shivaya.